Maar wat had je willen horen dan aan reacties? Of verwachten in ieder geval van Kamerleden had ik heel graag willen horen. Wij hebben ons misdragen. Wij als Kamerleden horen niet omroepen uit het bestel weg te sturen. Daar hebben we instituties voor. Thijs, laten we beginnen met jouw moment. Dat gaat over Ongehoord Nederland. Dat mag blijven uitzenden. Ja, dat was natuurlijk het nieuws van dinsdag. Ja. Dus dat stond gisteren gewoon netjes in de kranten. Maar ik dacht, dan zullen we de volgende dag wel in de krant lezen wat al die mensen die vonden dat ze weg moesten er nu van vinden. Nee. Nee, ik kon vandaag niks vinden in de krant. En dat vond ik wel een beetje raar. We hebben zelf gisteren bij Ditse Dag zitten bellen met Kamerleden die toen allemaal, ik zal nog net niet zeggen, op hoge toon eisten dat ze weg moeten. Waren dat er veel? Nou, er waren er wel een aantal. Alleen, die waren nu allemaal geen woordvoerder meer. Want er is een nieuwe Tweede Kamer. Ja, en dat was natuurlijk een hele makkelijke manier om te zeggen, we zijn er even niet. Ja. Ik vind dat wel een beetje lelijk. Ook omroepdirecteuren, jouw directeur heeft zich vrij nadrukkelijk erover uitgesproken van, en nu moeten ze echt weg. Ja, volgens de regels niet dus, kennelijk. Nee. De staatssecretaris, notabene van D66, zijn eigen partij heeft er ook voor gepleit, want ze moeten weg. En nu heeft de staatssecretaris van D66 gezegd, ja jongens, onvoldoende grond, gaan we niet doen. Dus ik vond dat wel ongemakkelijk. Maar wat had je willen horen dan aan reacties? Of verwachten in ieder geval van reacties? Kamerleden had ik heel graag willen horen. Wij hebben ons misdragen. Wij als Kamerleden horen niet omroepen uit het bestel weg te sturen. Daar hebben we instituties voor. Dat zit me nog het meest dwars. Ja, en kijk, dat je als collega's onder elkaar een keer roept van, hou eens op, ga eens weg. Daar kan ik me nog iets bij voorstellen. Vind ik iets minder erg. Tegelijkertijd vind ik het wel heel gezond dat er een nieuwe autoriteit wordt opgezet die dit gaat beoordelen. Zodat wij als omroepen onderling niet meer hoeven te zeggen, jij moet weg. Want als dat gebeurt, hè? Want dat is natuurlijk ook wel, ik begrijp wel wat jij zegt, het is dan stil en Kamerleden hadden moeten zeggen van, ik had me daar niet mee bezig moeten houden. Maar alles en iedereen komt tot conclusie, eigenlijk niemand heeft de middelen in handen om überhaupt echt te kunnen optreden. Nee, de staatssecretaris dus, maar daar moet je goede gronden voor hebben. En die zijn er kennelijk niet. Nee, dat bedoel ik dus. Ja. Dus die zijn er nu niet. Maar er liggen wel allerlei voorstellen om de journalistieke code in een mediawet op te nemen. Ja. Of een speciale autoriteit ervoor te gaan opstellen. Is dat dan waarmee je het gaat redden? Ik zou het in ieder geval heel fijn vinden dat je als omroepen onderling niet meer tegen elkaar hoeft te zeggen, jij moet weg. Want nu komt er dan zo'n uitspraak dat ze niet weg hoeven. En nu moet je weer gewoon, zijn we toch weer collega's en dan gaan we gezellig weer samen gezellig de NPO vormen. Ja, maar hoe zou je dat kunnen voorkomen? Als je een externe instantie hebt, zoals waar er nu over gesproken wordt, die dan gaat bepalen van, ze zijn wel echt over de streep gegaan of niet. Ja, de NPO die boetes oplegt aan een van de onderdelen van de NPO. Het is gewoon een ongemakkelijke constructie. Ja, dus in die zin vind ik het voorstel van de staatssecretaris nu wel goed, van beleg dat ergens anders. Ja, maar dan zit je alsnog, denk ik, en dat gaat ook om de toetreding, hè? Dus dan zou je al eventueel kunnen voorkomen, als je vindt dat Ongehoord er niet in hoort, dat ze überhaupt tot het bestel waren toegetreden. Maar als op het moment dat ze erin zitten, uiteindelijk moet je toch met elkaar door één deur kunnen. Dus een beetje aftasten bij elkaar. Van waar liggen die maatstaven? Nee, maar dat is het andere onderdeel van wat ik wel graag zou willen zeggen. Kijk, het is een onderdeel van de emancipatiebeweging, zo'n omroep. Die komt voort uit een sentiment in de samenleving dat mensen zijn die voelen zich ongehoord, letterlijk in dit geval. Mm-hmm. En die zeggen, wij willen ook gehoord worden. Ik kom ook uit zo'n emancipatiebeweging. De Evangelische Omroep is in de jaren 70 ergens opgericht. Ook met heel veel mensen die iets vonden van wat er in de samenleving gebeurde. Niet per se journalistiek wilden bedrijven. Niet per se als eerste journalistiek wilden bedrijven, maar iets vonden van de samenleving. En daar moet dan wel, het is ook een emancipatieproces wat even tijd nodig heeft, denk ik. Dus ook gun Ongehoord Nederland een beetje tijd. Maar daarnaast moet je ook heel goed met elkaar in gesprek van, een omroep is niet zomaar een roeptoeter van verontwaardiging. Een omroep is ook een journalistieke organisatie. En dat is een vak. Ja. En misschien moeten we dat vak even leren met z'n allen. Misschien moet je een proeftijd maken van een jaar waarin je zegt, kijk of jullie het vak onder de knie krijgen. Bij welke omroep dan ook. Zeg ik niet specifiek tegen Ongehoord, maar ook tegen onszelf en andere nieuwe toetreders. En je moet even leren hoe je die maatschappelijke betrokkenheid vertaald in journalistieke programma's. Want is het, Paul Reumer, je hebt natuurlijk jarenlang ook bij de publieke omroep wel meegelopen en gewerkt. Is het dan, je kunt zeggen, je hebt een NOS, een NTR, dat zijn echt meer de eerste lijns nieuwsorganisaties, hè? Dus die moeten altijd betrouwbaar, objectief zijn. Stichtingen zonder achterban zijn dat. Zo heet dat dan, netjes. Ja. Maar daarnaast, dus een EO, een KRO-NCRW, een EenVandaag of een AVRO-TROS, die hebben niet die plicht om maar alleen maar bij de feiten te blijven. Nee, wij hebben het beste omroepsysteem in de hele wereld, denk ik, en tevens het meest ingewikkelde. Het goede is dat inderdaad elke stroming in de maatschappij de kans krijgt om een omroep op te richten. En het mooie is, als kijker kan je dus, laten we zeggen, uit een boeket kiezen van omroepen die verschillend georiënteerd zijn. En je hebt inderdaad de basis van de NOS en de NTR, die de feitelijke, journalistieke, neutrale omroepen zijn. Wil niet zeggen dat omroepen zich niet hoeven te houden aan journalistieke regels. Nee, dat moet je feitelijk natuurlijk zijn wij ook. Ook een journalistieke organisatie.
organisatie. Dus, maar het probleem hier zit hem gewoon in de wet. De mediawet is een wet uit 2008. Dat is een hele oude wetse wet. Daar zitten heel veel fouten in. En het is vrij makkelijk om het omroepbestel binnen te komen. En het is onmogelijk om er weer uitgezet of uit te gaan. Die autoriteit voor moeten komen. Daar voorziet de wet gewoon niet in. En daar kan niemand wat aan doen. Daar kan ON niks aan doen. Daar kan de NPO niks aan doen. De wet moet gewoon gemoderniseerd worden. Nou, er is er nu een commissie, de commissie van Geel. Die heeft allerlei voorstellen gedaan om de boel te moderniseren. Eigenlijk is het terug naar af, maar goed. Ja. En dat moet, daar zit de oplossing. De wet aanpassen, zodat het bestel, wat voor de democratie in Nederland ongehoord belangrijk is, gewoon op een goede, gezonde manier de toekomst in kan. Maar mooie woordspeling, ongehoord belangrijk. Ja, ding, we noteren hem even. Ja, goed. Had je opgeoefend? Ja, ik heb er over nagedacht. Had me op een briefje opgeschreven van die ga ik gebruiken vanochtend. Blijft het dan niet lastig op het moment dat hebben we natuurlijk eerder gezien, als het gaat om verspreiding van desinformatie, want dat is natuurlijk waar veel om te doen was bij Ongehoord Nederland, dat er ook makkelijk aan te geven is, ja, maar dit is niet het nieuws, dit is opinievormend wat we doen. Dus blijf je niet altijd een vorm van discussie houden? Ja, dat blijft, maar daar kan je wel van alles over zeggen. Een opinie is uiteindelijk ook niet, die moet ook niet feitenvrij zijn. Als je iets zegt, moet het gewoon eigenlijk wel kloppen. Moet wel ergens op gebaseerd zijn. Ja. Meningen zijn van harte welkom, maar meningen die nergens op slaan of die gebaseerd zijn op desinformatie, ja, die wil ik niet uitzenden. Ik ben benieuwd op wat voor termijn dit. We hadden het over Europa in het eerste half uur. Nu dat Bert van Sloten zei, nou, 2026 is nog vroeg als je denkt dat migratiepact uit te kunnen werken. Publieke omroep is ook niet meestal heel erg snel. Nee, maar ik hoop ook echt dat Ongehoord Nederland een volwassenwordingsstap zet. Want dat ze een functie hebben met deze verkiezingsuitslag, kan je dat natuurlijk zien. Ze bedienen een hele grote achtbaan die hetzelfde vinden als zij. Alleen je moet daarna een journalistieke vertaalslag maken. Ja, maar zij hebben toch juist nu veel meer het idee van, kijk, wij stonden gewoon al volledig in ons recht de hele tijd. Want we mogen gewoon blijven bestaan. Ja, en dat is hebben ze gelijk in gekregen. Ja, maar dan verwacht jij nu van hun een stap. Terwijl ze eigenlijk... Ja, maar dat is natuurlijk wat de staatssecretaris ook zegt. Ze moeten zich wel aan de journalistieke code houden. En daar gaat hij ze ook proberen aan te houden voor zover hij dat kan. Ja, met eventueel nieuwe mogelijkheden. Ja. Mis niks van het laatste nieuws met de NPO Radio 1-app. Download hem nu. Wie luistert, weet meer.